Ik werk samen met mijn man en zoon en zwager in dit bedrijf. Het is een familiebedrijf. We staan inmiddels al wel meer dan 90 jaar. En we zijn nu dwaande om het bedrijf weer naar een nieuwe generatie over te brengen. Het familiebedrijf Mulder Agro in Kalmersweg krijgt een nieuwe, innovatieve tuin- en bistenwinkel. Het oude winkeltje groeide uit zijn jaske. We kregen de kans dat we groen naast het bedrijf erbij krijgen konden. En zo maakt het mogelijk dat we dat hele plantje eigenlijk meidje konden. Dat we en de loods vervangen en een nieuwe winkel bouwen en uiteindelijk straks een kantoor ompakken. Door alle ontwikkelingen kan de vijfde generatie met een gereisd hart de komende jaren haar klanten ontvangen. Voor mij is het ook wel weer een uitdaging om daar weer een generatie onver te zetten. Zeg maar. Ja, je hebt bepaalde waarden in de familie, bepaalde tingwezen. En het is mooi dat je dat ik in een bedrijf handen 14 jaar kennen, vind ik. Want je doet het net alleen. En samen hebben we al je eigen inbreng. En dat is al van generaties op generaties aan gang. De laatste puntjes worden op de i-set troch het onlissen van een nieuw parkeerplak, inclusief omheining. 20 april is de opening van de gloednieuwe winkel.